Maar goed, inmiddels maken we de hapjes klaar, want de gasten in de keuken zitten er ook al. Hartelijk welkom, jongens. Hallo. Van de groep Repsi, hè? Repsi, inderdaad, ja. Repsi. Ja, ja. Waar komt die naam vandaan? Die naam is eigenlijk een vrije vertaling uit het Maastrichtse dialect. En het betekent zoveel als een rotzooi, alles door elkaar. Ja. Ja, en dat is een beetje waar wij voor staan, zeg maar. Dus, ja. Nou ben je een beetje de leader, want jij bent de prater van vandaag, Roel. Nou, van vandaag ben ik de prater inderdaad, ja. Maar leader wil ik me nou niet gaan noemen, want dan krijg ik ruzie. En dan, ja, ik wil jullie wel even allemaal de namen horen. Jij bent Roel? Roel, ja. Ja. Ik ben Jules. Ja. Ik ben Danny. Bart. Oké. En waarom doe jij het woord? Waarom doe ik het woord? Ja. Ja, dat is zo bedacht. Dus dan doe ik dat maar. Leg me daarbij neer. Dat is mijn plaats in de band. Dus, Oké, nou vind ik het best wel heel apart. Want jullie zijn een rapgroep, een dialectrapgroep. Hoe komen jullie erbij? Ja, hoe komen jullie erbij? Wij maken eigenlijk, het is geen echte hiphop of zo. Dus het is meer popmuziek met rapteksten in het dialect. En als we dan toch voor rapteksten gaan, dan zijn we van mening dat we dat beter gewoon in ons eigen dialect kunnen doen. Zodat wij, dat voor ons gevoel, we kunnen ons gevoel daar beter inleggen, zeg maar. Het klinkt beter dan dat we bijvoorbeeld in het Engels... Maar is het wel stoer om dat in het dialect te doen? Dat is ongelooflijk stoer. Ja, ik vind het wel stoer, maar het lijkt zo niet stoer. Nou, het is heel stoer. Ja. Ja? Super stoer. Ja. Nou, hoe wordt erop gereageerd? Hoe wordt erop gereageerd? Ja, het gaat goed. We zijn nou een dik jaar bij elkaar, denk ik. Iets langer. Ja. Of bij elkaar. Eerste album is al uit. Ja, dat is een jaar geleden uitgekomen. We zijn iets langer bij elkaar. En we hebben eigenlijk constant gespeeld. Bijna elke week, om het zo maar even te zeggen. Dus de reacties waren goed. Ja, tweede album komt eraan. Ja, klopt. Wanneer komt hij uit? Want het is gepland in 2009, dit jaar. Het is wel de bedoeling dat hij dit jaar uitkomt. Ja. Alleen, er wordt nog hard aan gesleuteld. We zijn nou op de helft, 3/4 van de nummers die erop gaan komen. Maar we doen het lekker rustig aan. Zit er iets heel spectaculairs bij? Jazeker. Ja, alleen natuurlijk. Maar iets wat je nu al kunt verklappen? Iets wat ik nu al kan verklappen. Er wordt samengewerkt met mensen die ook echt goed muziek kunnen maken. En die ook al hun sporen hebben verdiend in de muziek. Dus dat kan ik wel al een beetje verklappen. Maar ik ga nog niks helemaal prijsgeven natuurlijk. Nee, ik snap het. Even. Ja. Ja. Nou hebben jullie afgelopen jaar in december, als ik het goed heb, 27 december, een prijs gewonnen, een Nederlandse prijs voor de Nederlandse beste dialect hip-hop act van 2008. Ja, een hele Daar is nog wel wat. Ja, absoluut. Ja, wij hebben ons ingeschreven voor het Nederlandse Dialect Pop Festival. Daar waren 160 of 150 aanmeldingen voor. En daar werd een beste dialectgroep gekozen. Maar daar waren een stuk of 10 hiphopgroepen die daarvoor in aanmerking kwamen uiteindelijk. Ja. Waar ook alweer 2 andere groepen uitgekozen zijn, waaronder wij. En ook de Picketrills uit Maastricht. We hebben daar gespeeld en we hebben daar een goede indruk achtergelaten. Sterker nog, we zijn uiteindelijk winnaar geworden. Prijzen en hebben jullie echt een boost geld gekregen om een nieuwe album te ontwikkelen? Of hoe moet ik dat zien? Nee, we hebben een hele mooie bokaal gekregen. En die staat nou op de schoorsteenmantel in het nieuwe huis van Jules. Dus daar zijn we heel blij mee. Nou, jullie gaan zo het volgende lied brengen, Zelfrespect. Even snel een vraag. Kunnen jullie zo het rappen uit de mouw schudden? Zo het rappen uit de mouw schudden? Ja, dat weet ik niet. Want ik vraag me een reden. Ik heb hier laatst Lange Frans en Baas B gehad. Oh ja? En die hebben tijdens de opname een korte rap voor TV Limburg geschreven. Ja. Kunnen we dat afspreken? Zit dat erin aan het einde van het programma? Of, Nou, daar moeten we het eens even over hebben, maar misschien. Ja? Ik wacht af. Ja. Ga klaarstaan voor het volgende nummer. En het volgende nummer is Self-Respect. Ik ben heel benieuwd. Kom daarna lekker terug om een hapje te eten. Want dat is natuurlijk ook heel belangrijk. Nou, terwijl Repsi zich klaar gaat maken voor het volgende nummer. En dat is Self-Respect. Ben ik al klaar in de keuken. Want Peter, je hebt het al gedaan, hè? Ja, ik heb je even geholpen. Ik maak me er heel makkelijk van. Het ziet er heel erg feestelijk uit. Dat klopt. Ja. De presentatie is gewoon leuk. We serveren dat regelmatig zo vanuit de hand. En de reacties zijn gewoon leuk. En dit is voor het publiek? Kunnen ze meeproeven. Ja, nou ja, dat is leuk als u hier bent. En dat kan hier live in de studio in het Retailpark in Roermond. Meld u van tevoren even aan. En dat kan via onze website. Inmiddels staat de band klaar. Dus we gaan naar het nummer Self-Respect. Bier op te drinken, een witte gekookt, wie denkt kids te zinken. Gek van de chaos, gek in de kop. Duy op de rem, jong, kom even stop. Wie kan het gebeuren en hoe ging het fout?
Eerst ging het goed, nu is een brandhout. Zwoer naar de kut, wie een lamzak. Gooi van zichzelf en hartstikke brak. De fut is een weg en de passie verdween. Het oog is gevallen, depressie verscheen. Zeg, hoe ging het mis? Is het misschien het gevoel dat ik neven de pot heb gepist? Loer naar zichzelf en zeg wat ze denkt. Luister het schoot, huur wie ze klinks. Maak van zichzelf een iedere visie en zeg nee te tekst, ik wil dat niet mee. Het leven begint met zelfrespect, zelfreflectie, innig bevlogen. Wie wil ze weuren, wat wil ik zien? Het leven begint met zelfrespect, zelfreflectie, innig bevlogen. Wie wil ze weuren, wie wil ik zien? Wie wil ik zien? Een duistere put, daar zit ik te denken. Misschien had ik niet zoveel moeten drinken. Nog een slok, gedaan met de pijn. Ik voel me verloren, ik voel me alleen. Verroet zich de duister, niks meer heeft nut. Hoeveel gewoon ik weer, want alles voelt kut. Leef ik dan echt veel miserie en leid? Of wordt het soms niet dat mijn lampje nu uitgaat? Ik wil niet meer veulen, ik wil niet meer denken. Ik wil niet meer eten, ik wil niet meer drinken. Ik wil niet meer lopen, ik wil niet meer praten. Ik wil geen zijn van zijn monden dicht laten. Ik wil niet meer lopen, ik wil niet meer doorgaan. Ik wil niet meer zitten, ik wil niet meer stilstaan. Ik wil niet meer vooruit, ik wil niet meer leven. De wil is kapot, jong, die heet het begeven. Het leven begint met zelfrespect, zelfreflectie, innig bevlogen. Wie wil ze beuren, wat wil ik zien? Het leven begint met zelfrespect, zelfreflectie, innig bevlogen. Wie wil ze beuren, wie wil ik zien? Ik zie die gezicht en ik zie geen plezier meer. Ga eens gaan doen, jong, drink nu geen beer meer. Kom, Humphrey, zeg me eens eventjes, wat is de kern van zelfreflectie? Ja, diep is degene die zelf zal moeten proberen en betere dingen te realiseren. Wat is hij de oorzaak? Wat moet ik eraan doen? Wat is de doorbraak? Wie ken ik zo weer en wie ken ik vooruit? Blijf ik gij zitten of ga ik de deur uit? Loer om dich heen, loer uit de route. Loer in de spiegel en word ik bewust, jong. Stop het gepieker en kom eens tot rust, jong. Stap uit ikzelf en stap uit de matrix. Eventjes chillen, eventjes rust, eventjes ga niks. Ja? Ja, Rapsie met Self-Respect. We zien ze straks aan de uitzending nog. En ik ben benieuwd of ze een rap hebben gemaakt voor TV Limburg. Het is tijd voor Krijg de kleren. Tijd voor Diane.